Mijn naam is Lodewijk de Leu en je luistert naar een nieuwe aflevering van Beginnen met Erfgoed op Ik Was Hier Live. Stijn David ondertekent zijn mails met brouwer en zaakvoerder van brouwerij De Poes. Zoals hij zelf vertelt, werd hij als speelvogel een brouwer en hing hij met veel creativiteit aan de slag met smaken, met lekker bier als resultaat. Maar in deze uitzending komt ook Stijn David de zaakvoerder aan het woord, met zeer nuchtere tips die weinig ruimte laten voor romantiek. Mijn naam is Stijn David, ik ben de Tielse brouwer sinds een jaar of vijf en eigenlijk een notoir speelvogel geweest vroeger. En dat is eigenlijk meteen ook de reden dat ik ooit brouwer geworden ben. Dus brouwen heeft niet zozeer met speelvogels te maken, maar mijn voorgeschiedenis was een beetje van als kind. Mijn resultaten in school waren minimaal. Waarom? Omdat dat spelen was voor mij belangrijker. Als spelende kun je ook zeer veel leren, maar daarom niet altijd wat in de lesboeken staat. Gevolg was dat eigenlijk mijn resultaten echt slecht waren en dat ik eigenlijk dan eigenlijk een technische richting uitgekozen heb om te studeren. Dat was eigenlijk, ik dacht als manneke van 12 jaar, zeer romantisch, dacht ik van, oh, joepie, ik ga hotelschool in Brugge volgen, de Groene Poorten. Heb ik dat ook gedaan, begin, maar totdat ik eigenlijk een volle vaan moest maken, een kip plukken, en dat vond ik niet meer zo aangenaam. En dan heb ik eigenlijk iets gevonden waar ik wel iets creatief kon in zijn, dat was de brood- en banketbakkerij. Dat heb ik dan eigenlijk gedaan tot aan mijn 18 jaar. Nadeel is natuurlijk, als je 18 jaar bent versus 12 jaar, je ziet iets meer de wereld zoals dat die is. Want een 12-jarige staat misschien een beetje naïef, ik toch, toentertijd in het leven. Als 18-jarige beseft je dat je 's nachts bijvoorbeeld moet lange nachten werken. En daar had ik eigenlijk niet zoveel zin in, want uw vrienden gaan uit, die hebben een lief, jij hebt geen lief, want hij moet werken, enzovoort, enzovoort. Geassocieerd dat dan daarmee, dat heeft daar niet altijd mee te maken, uiteraard. En dus dan heb ik eigenlijk besloten van, kijk, ik ga proberen verder studeren. Mijn resultaten waren toevallig ook verbeterd jaar na jaar. En dan heb ik eigenlijk aan de Hogeschool Brugge, dat was wat dat tegenwoordig FIVES is, het glazen kot, nou ze zijn aan het station, heb ik dan eigenlijk voedings- en dieetleer gedaan. Mijn grootste voordeel aan die studie was eigenlijk dat daar ook een relatief groot deel scheikunde in zat. En dan is eigenlijk, dan is dat eigenlijk, heb ik daar niks mee gedaan. Heb ik gewoon gaan werken zoals iedereen. Eerst korte tijd in een labo, voedselveiligheid in een vleesbedrijf. En dan heb ik eigenlijk een overschakeling gemaakt, weer richting iets meer de bakkerijwereld. Bloem- en meelproducten eigenlijk de baan op, eigenlijk als vertegenwoordiger. Dan heb ik daar eigenlijk verlaten. Na x aantal jaar zocht ik een meer vastere job en door toeval ben ik dan bij de overheid terechtgekomen in financiën. Iets totaal anders. We zitten nog steeds niet aan bier uiteraard. Dat is tussentijd, dus al die stappen, ik leefde ook niet in een grot. Dus in die zin dat ik ook wel lekker uitging, ik dronk ook wel lekker een pint. Ik dronk soms zeer graag een pint, nog steeds. En ben ik dan eigenlijk ertoe gekomen, geleidelijk aan met de verouderen en misschien uit te rijpen, om het zo te zeggen, dat we eigenlijk in een bepaalde regio gaan zoeken zijn, wat kunnen we eigenlijk ooit zelf iets ondernemen en moeten we daarvoor iets bij studeren. Aangezien dat bier een grote liefhebberij is van mij, dat ik dat zeer graag drink en nuttig, dan dacht ik van oké, misschien kun je een avondonderwijs kijken als er geen opleidingen tot brouwer zijn die bestaan. Dan ben ik eigenlijk aan de, in Gent is dat dan eigenlijk, dat is verbonden aan de Hogeschool Gent, eigenlijk een opleiding tot brouwer gaan volgen. Dat is nu ongeveer 9 jaar terug zal dat zijn. En dan ben ik eigenlijk eerst daar de theoretische kennis gaan opbouwen, een beetje, voortbouwend op mijn geschiedenis als diëtist met een deel laborant, omdat er ook relatief wat scheikunde in zit in die zaken. En er zit er ook een deel verweven praktijk zit er ook in verweven. Dus dat is eigenlijk gaan klooien, ga ik het noemen, met granen, water, eigenlijk om tot resultaat bier te komen. Geleidelijk aan ben ik dan eigenlijk in ons huis, dan ben ik in de garage begonnen, zo kleine brouwsels van 10, 15, 20 liter op zo'n kookpot. Mijn vrouw heeft er ooit nog een foto komen van nemen, al lachende met, kijk, onze heks is weer bezig, zei ze toen. Dat was ook wel een deel zo. Eerlijk zijn, de eerste brouwsels waren
dat trok op niks. Daar moeten we heel eerlijk over zijn. Dat is niet zo dat je de eerste keer brouwt en wauw, de nieuwe West Vleteren vast hebt, om zomaar een merk te noemen. Dus daar zijn we geleidelijk al in verder gegaan. De kennis theoretisch verder opgebouwd. En een 6 jaar terug heb ik dan eigenlijk mijn diploma eigenlijk van brouwer ook gehaald. En dat was dan voor mij eigenlijk het startpunt om eigenlijk van de vroegere speelvogel toch terug als spelende eigenlijk iets voor mezelf te gaan doen. In mijn geval bierbrouwen. Als je ooit wil beginnen met brouwen, denk ik er goed na. Dat is het eerste dat je zou moeten doen. Niet om iemand bang te maken, maar dus wat heb je nodig? Een aantal zaken uiteindelijk. Hè. Dus een beetje kennis. Kennis kun je uit boeken halen. Je kunt geen opleiding volgen, zoals ik ooit gedaan heb. Kun je ook van bijvoorbeeld kennis overdragen door bijvoorbeeld bij een brouwer te gaan werken. Stel dat hij dat toestaat. Dus dat is één van de voorwaarden. Tweede voorwaarde is een bepaalde hekheid, zotheid ga ik het noemen. Waarom? Omdat je gaat in iets springen dat je niet weet waaraan je begint. Nu, dat is bij veel zaken wel echt zo. Dat is niemand in het leven heeft ooit een boek waarin dat er beschreven staat wat je gaat tegenkomen. Dus je doet maar iets. En dus dan heb je ook eigenlijk nog een bepaalde vorm van kapitaal of materiaal nodig. Ik noem dat kapitaal. Zonder die zaken kun je uiteraard ook niks doen. Kun je weliswaar thuis in een kookpot staan roeren. En kun je thuis perfect bier brouwen in kleine hoeveelheden. Dat is allemaal zeer leuk, maar je kunt dat zeer moeilijk opschalen en zeker niet naar een schaal om dat eigenlijk te commercialiseren. Dus wat eigenlijk vooral nodig, enerzijds een dosis, een klein beetje kennis, een dosis of een zeer grote dosis hoesting, ga ik het noemen, en dan heb je ook nog een bepaald stuk materiaal nodig. Kennis hebben we het al over gehad, dat kun je aanleren. Materiaal is meestal een groter pijnpunt, bij mij was dat zeker het geval. Dus ik ben ooit gestart, nu 5 jaar terug is dat, en ik had geen materiaal. Ik had die brouwerij niet, of het brouwerijtje niet, waar we nu in zitten. En wat heb ik dan eigenlijk gedaan? Dan ben ik op zoek gegaan naar een brouwer of een brouwerij waar ik hun materiaal mocht gebruiken om mijn recept, mijn bier, eigenlijk vorm te geven en eigenlijk te brouwen. Dat is dan eigenlijk brouwerij Deka in Woesten geworden. Dat is na veel heen en weer en veel gepraat, zijn we eraan toegekomen. En het voordeel aan brouwerij Deka in Woesten is dat je hun materiaal mocht gebruiken en je mocht zelf brouwen. Het is niet zo van, je geeft de recept af en je krijgt ooit bier na x aantal maanden die zogenaamd uw bier is. Dus dat is het niet. En dus je hebt een minimum aan kapitaal nodig. Laten we zeggen, tussen de 6.000 en de 8.000 euro, noem ik dat dan. En daarvoor ga je bijvoorbeeld, als je daar gebrouwen hebt, ga je dan bijvoorbeeld een batch bier krijgen van om en bij de, laten we zeggen, een 2.500 liter bier. Omgerekend, tussen de 8.000 en de 10.000 flesjes gaat dat zijn. En dus dan kun je eigenlijk beginnen. Dus dan kun je beginnen verkopen. Dan begint meteen de volgende moeilijkheid, okay, of de volgende opportuniteit kun je ze ook noemen, want moeilijkheid klinkt zo zwaar. Heb dan uw bier, maar dat moet je nog zien te verkopen. Nu, het is wel zo, we zitten in een gunstig klimaat daarvoor, dat veel mensen ook interesse hebben in terug ambachtelijk gebrouwen zaken. Brouwerij D kan je je ook voorstellen als, dat is niet de meest moderne brouwerij in de wereld, maar het is een zeer gedegen brouwerij. En ze werken nog met bepaalde technieken van pakweg 100 jaar terug. Open gistkuipen, een oude roer- en filterkuip van 100 en zoveel jaar terug. En dus daar leer je eigenlijk echt wat brouwen is. En leer je eigenlijk ook nog dat naast de romantische zijde van bijvoorbeeld aan een brouwketeltje staan, dat het eigenlijk ook wel zwaar werk is. Want je moet een storting doen, 1000 kilo granen daarin gooien en zo verder. Dus dat is ook hard werk, zwaar werk, maar het is vooral ook leuk. Je creëert iets. En dat is het leuke eraan. Je ziet alles eigenlijk ontstaan van heel het begin tot het eindproduct. En mensen, als ze bier lekker vinden, willen naar u komen omdat ze dat bier lekker vinden. Dus wat heb je dan eigenlijk nodig? Dat beetje kapitaal, heb dan bier, maar dan moet je het zien gaan verkopen. Maar dat hebben we het al over gehad. Als die verkoop er is, dan ga je het opnieuw kunnen brouwen. Zo simpel is het. Als er geen verkoop is, dan is het leuk voor u. Dan slaap je wel echt tussen veel flessen bier. En dan heb je misschien een hele mooie voorraad. Ja, met wat andere kennis kun je er azijn van gaan maken. Of we kunnen het in de hoogsteen gieten. Maar we kunnen het ook allemaal zelf opdrinken. Maar dat gaat misschien slecht zijn. En dus, dat zijn zo van die zaken. Dus het ene volgt eigenlijk altijd dan erop. Dus je kunt geen wat brouwen, kun je goed brouwen. Maar dan moet je goed kunnen verkopen ook. Als je goed kunt verkopen, gaat er terug geld binnenkomen. En dan kun je terug gaan investeren. Het zij in andere brouwsels, het zij in materiaal. Dus ik heb beide wegen dan gedaan. Dus ik heb eigenlijk eerst gaan brouwen bij een derde persoon, Deka. Waar ik nog steeds mee samenwerk. Dat heeft ongeveer 2 jaar geduurd. En daarom zijn we geleidelijk aan met geld die terug binnenkwam, terug gaan investeren in materiaal. Tweedehands materiaal om ooit een brouwerij op te richten. In onze brouwerij, als we zouden rondlopen, dan zou je zien dat er een aantal nieuwe blinkende ketels staan, maar ook een aantal oudere vaten. Dat is zeer simpel. Alles kost zeer veel geld. Dus je hebt ook een redelijk groot kapitaal nodig. En alles moet ook voedselveilig zijn.
Het is niet zo dat je zegt van, ah, ik heb hier een plastic vat staan, ik ga daar wat in doen. Vermoedelijk gaat dat wel lukken, maar uw kwaliteit zal misschien niet altijd zus of zo zijn. En dus als kleine brouwer, waar kun je het verschil maken? Zeer simpel, door je kwaliteit zo hoog mogelijk te houden. En dus dan moet je wel investeren in gedegen materiaal. Maar zoals dat ze zeggen, Rome is niet in een dag gebouwd. Een brouwerij is net hetzelfde. Dus waar start je? Goh ja, met een beetje kapitaal misschien. Niet te veel, want als alles meteen kunt kopen, is de funder misschien af. De kennis hebt u een deel nodig, maar kennis bouw je ook op natuurlijk. Heb ik in mijn brouwerij bestaan, die nu 5 jaar terug gaat ongeveer, wat dan nog zeer jong is, in die stijl. Heb ik al fouten gemaakt? Uiteraard maak je fouten, dat is logisch. Heb ik al slecht bier gehad? Natuurlijk heb ik al slecht bier gehad. En dan moet je daar eigenlijk zien. Maar dan moet je de reden zien te achterhalen waarom dat is. En moet je dat zien op te lossen. En hoe kun je dat? Goh, dan is dat weer terug bij studie. Oude literatuur is zeer handig daarvoor. Want alle fouten die wij maken, zijn al ooit gemaakt door een ander. Daar mocht je van uitgaan. Het is tenslotte ook een beroep. Ja, het bestaat al honderden jaren. En dus veel van die oude zaken die hij nu tegenkomt, of dat een collega tegenkomt, of ik tegenkom, die mensen vroeger hebben dat ook tegengekomen, dan kun je daar zeer veel uit leren. Dus goed de ogen open houden en vooral doen. Door erover te dromen alleen ga je het niet bereiken. Hè. Dat is de realiteit. Dus ja, bier is één, maar dan moet je uiteraard nog een bepaalde smaak hebben. Nu, smaak is ook een zeer relatief iets volgens mij. Dus wat is goed bier? Eigenlijk is goed bier, voor mij de definitie daarvan, is eigenlijk zeer simpel. Goed bier is een bier dat je drinkt en dat je een tweede wil van drinken. Dat is goed bier. Alle andere zaken dat ze rond vertellen, kleur, geur, noem maar op, dat is allemaal zeer persoonlijk, bijvoorbeeld. En ik ben er wel van overtuigd dat je met een goed bier, dus dat je opnieuw wil proeven, dus wat is een goed bier? Dat is niet het meest extreme bier, dat is ook niet, wellicht niet de toegankelijke pils, ook al kan die zeer goed zijn. Maar dan moet je natuurlijk ook nog zien te kijken naar eigenlijk welk doelpubliek wens je daarmee te bereiken. Doelpubliek, als we kijken naar de bevolking, dan hebben we ongeveer 50% man, 50% vrouw. Je hebt zo bepaalde bierreclames die in het verleden nogal op mannen gericht waren. Ik ga ze niet herhalen, die reclame. Je kent ze wel of je kunt ze wel opzoeken. Maar in die zin vind ik dat vond ik dat al altijd een beetje een fout. Omdat ik ken evenveel vrouwen die graag een goede pint drinken of een goed glas bier versus mannen. Dus waarom zou je dan eigenlijk puur eigenlijk dan richten op die mannen en dan verlies je 50% van je potentiële klanten. Dus dat is één ervan. Dus hoe proberen wij dat op te lossen? In die zin dat mijn vrouw altijd ook mede verantwoordelijkheid is voor de smaak van ons bier. Dus ik ga nooit een bier op de markt zetten dat zij niet lekker vindt. Dus dan is mijn moeilijkheid daarin is haar tevreden stellen in die zin om ervoor te zorgen dat ze dat bier ook lust dat ik wil brouwen. Het zij blond, het zij bruin, het zij amberkleurig, noem maar op. Hoe doen wij dat? Wij gaan dan meestal, ik brouw proefbrouwseltjes. Ik ga dan blind gaan proeven. Dus ik weet wat ik gebrouwen heb en ik nummer de flessen. En zij schenkt de flessen uit in een willekeurige volgorde en serveert ze mij. Beiden quoteren we dat en dan is het beste van beide werelden, dat wordt dan meestal het nieuwe bier. Is dat daar zeer representatief? God, wellicht niet, want dat gaat maar over twee mensen. Maar als wij, die beiden een heel verschillende smaak hebben, toch iets samen lekker vinden, dan gaan we misschien qua smaak al niet zo slecht bezig zijn. Dus dat is één, maar dan heb je ook nog je logo, je merk dat je in de markt moet zetten. Je hebt zoveel mensen die kiezen, dat is uiteraard hun volle recht en ook alle respect voor die mensen, om een kerktoren erop te zetten. Dat is zeer romantisch, zo'n kerktoren. Zo'n gebouw straalt ook echt nostalgie uit soms en ook geschiedenis. Maar, dat moet je ook bewust zijn, de kerktoren is wellicht gekend in uw dorp, stad. Stel dat ik de Belfort van Brugge opzet, gaat heel Brugge dat kennen. Wellicht er buiten ook nog een aantal mensen, maar daar stopt het dan ook. Als je een ander symbool neemt, in mijn geval een poes is dat dan, dat heeft een groter bereik in de zin van over heel de wereld kennen ze katten of katachtigen. Wie is die poes die daar nu gewoon op staat als logo? Dat is gewoon onze huiskat die erop staat. Ik moet ook wel zeggen, het is zo een zeer pragmatische kat. Die komt af als ze denkt van, joepie, ik heb iets nodig en voor de rest ligt hij lekker te zonnen of ligt hij in de zetel. Bier staat ook voor mij gelijk aan genieten van het leven. Als je een goed glas bier kunt drinken, en staat dat bij mij nu toevallig een poes op, het kan er even een vogel op staan, om maar iets te zeggen, maar die poes geniet graag van het leven en is minder beïnvloed door allerhande factoren dan wij als mens. En dat is eigenlijk de hoofdreden dat die poes erop staat. Het logo aan zich is eigenlijk ook vrij zacht gehouden, dus dat is echt een zeer herkenbare poesenkop die erop staat. En zo, die poes, het is ook de bedoeling dat ze u aanspreekt. En dat is eigenlijk de achtergrond. Dus ik denk, smaak 1,
Ieder moet zelf bepalen wat dat hij lekker vindt of niet. Dan moet je dan proberen na te gaan. En dan twee, hij ook nog uw branding of uw logo, die er ergens ook moet uitspringen, zeker als nieuwe speler in de markt. Als die er niet uitspringt, dan ga je ergens verdwijnen tussen de massa en is dat wellicht ook moeilijker om dan eigenlijk nog een beetje een verschil te maken. Valkuilen, denk ik, zijn daar dat je eigenlijk onderschat op het ogenblik dat je start. Hoe zwaar de impact is eigenlijk financieel van hetgeen waar je mee bezig bent en ook eigenlijk naar je persoonlijk. In de zin van, ik ga het misschien zwaar stellen, maar je gaat daar als een bedrijf runt of opricht, je staat daarmee op en gaat daarmee gaan slapen. Leuk als er nog iemand naast u ligt, daar kun je er ook over praten, maar die mensen willen ook soms iets anders horen. Dus dat is een valkuil, dus dat je er te veel in doorgaat, denk ik dan persoonlijk. Tweede is financieel. Je start aan iets, maar eigenlijk weet je onvoldoende waarom je start. Tenzij dat je misschien uit een broersfamilie komt, dan gaan die mensen misschien meer achtergrondinformatie hebben. Maar alles heeft een impact in de zin van, je wilt dat je merk goed in de markt staat. Dus je wilt bijvoorbeeld glazen met een logo op. Oké, leuk, maar die dingen kosten allemaal een stukje geld. Uw brouwinstallatie, op het ogenblik dat je zoiets inricht, er is niemand die start en die weet van, mijn verkoop gaat groot zijn of klein. Dus dat kan gerust zijn dat je veel te veel investeert in een moderne, mooie installatie, maar dat die niet rendeert op lange termijn. Dus dat je een verkoop terugvalt, om God weet waar reden, zeggen we niet, de markt verdwijnt. Dus dat is ook een valkuil. Je kunt dan misschien al veel geld hebben, maar dan moet je ook nog durven investeren. En dan moet die investering ook nog renderen. Anders gaat dat ook sowieso niet blijven lukken. Dus als er geen geld terugkomt op uw bank, ook al is dat niet romantisch, hetgeen dat nu zeg, maar dat is ook de realiteit, geen geld op uw rekening betekent geen activiteiten. Want dan kun je geen grondstoffen kopen, kun je leveranciers niet betalen. En mij hebben ze altijd geleerd in het verleden van, je mocht massa's goesting hebben naar iets, als je het kunt kopen, maar je moet eerst zorgen dat je geld hebt en dan moet je investeren. En dat is eigenlijk hoe dat wij gepoogd hebben om het te doen, geleidelijk aan opbouwen, eerst leren wandelen en dan beginnen lopen. Ik denk, als u nuchter omgaat met iets en je gebruikt uw verstand, dan denk ik ook wel, en hebt een gedegen financiële planning, dan denk ik wel dat je er kunt komen en je kunt ook het verschil maken. Soms vragen mensen mij hier, oh, hij wordt rijk zeker? Nee, maar rijk zijn interesseert mij ook niet. Want wat is rijk zijn? Rijk zijn is voor mij zeer simpel, gelukkig zijn in hetgeen dat je doet. Dat je het kunt doen, dat je gezond genoeg bent om te doen, dat je 's morgens opstaat, dat je het graag doet, hetgeen dat je kunt doen. En op het einde van de dag, dat je eigenlijk relatief gelukkig kunt gaan slapen, dat al je rekeningen tijdig betaald zijn en dat is voor mij rijk zijn. Het grootste plezier voor mij is eigenlijk de creatie van die dingen. Dus je start met iets, je start eigenlijk met je grondstoffen en met een idee. En dus eigenlijk met die grondstoffen dat je eigenlijk dan je idee kunt omzetten in de praktijk. Dus want wat is brouwen? Ja, dat is eigenlijk water en granen dat je mengt tot een bepaalde mengeling, dat je suiker eruit creëert en dat je dat later laat vergisten tot een soort alcoholisch drankje. Zeer simplistisch voorgesteld. En het leuke eraan is dat je dan bijvoorbeeld je kunt iets creëren en dat je het elke keer opnieuw hetzelfde kunt creëren, wat dat ook niet evident is, want hoe kleiner je brouwerij, hoe moeilijker dat alles is om te reproduceren. Er zijn ook soms mensen die zeggen, ja, het is daar eenzaam in je brouwerij. Nee, dat is hier nooit eenzaam. In de zin van, elke dag zie ik hier gemiddeld toch een aantal mensen passeren. Het zijn een leverancier, het zijn een klant, het zijn bijvoorbeeld een lokale inwoner die achter een bakje bier komt. Dus dat zijn allemaal mensen die komen naar u omdat ze willen komen. En dat is eigenlijk wel het leuke, als je hier staat en dan komt er iemand dat je kent na een tijd, bijvoorbeeld een gebuur, die elke dag, of elke dag is overdreven, elke week een bakje bier of een paar pinten komt halen. Dat is toch fantastisch. Dus dan weet je dat je hebt iets gecreëerd en de mensen appreciëren het ook. En dat is eigenlijk voor mij een van de grote plezieren eraan, van je start aan iets, je ziet het ontstaan, dus je ziet het eigenlijk groeien, om het zo te zeggen, tot wat het is. En dus dan komen de mensen nog een keer naar u, niet omdat ze moeten komen, maar omdat ze willen komen. En dat is een van de grootste plezieren in uw leven dat je kunt hebben.